Ongeluk op bouwplaats Brukske. Parkinson Café Venray, nog geen succes. Het is vandaag 19 november, dit is het PLMA-journaal. Het winterspektakel Venray on Ice gaat door. Dat heeft de organisatie bekendgemaakt. Het winterspektakel zal op vrijdag 13 december 2013 van start gaan op het Schouwburgplein. Tot en met 5 januari 2014 kunnen schaatsliefhebbers hier terecht om de schaatsen onder te binden. Tijdens een politieachtervolging afgelopen nacht is een man gewond geraakt. Hij reed op een gestolen motor. Het gaat om een 21-jarige Venraynaar. Bij zijn vlucht voor de politie kwam hij in Brukske ten val. De achtervolgende politiewagen kon hem niet meer ontwijken. De motorrijder raakte bekneld onder de auto en moest door de brandweer worden bevrijd. De man werd ter observatie opgenomen, maar kon vanochtend het ziekenhuis alweer verlaten. Het ongeluk gebeurde op de bouwplaats in Brukske. Een onderwerp dat toevallig gisteravond voor het ongeluk ook op de agenda stond bij de vergadering van het wijkplatform met wethouder Lucien Peters en politie Venray. Het wijkplatform vindt dat er een zeer onveilige situatie is ontstaan door de komst van het bouwterrein in de wijk. Ja, we vinden het een hele grote bouwput en wij vinden het voornamelijk ook gevaarlijk omdat het terrein niet is afgezet. En je ziet dat het niet goed beveiligd is en dat er van allerhande gekke dingen kunnen gaan gebeuren. Dus moeten we zien te voorkomen. Nou ja, goed, het is wat Wim zegt, niet afgezet. Mensen kunnen er zomaar in fietsen, lopen, rennen. Vooral de kinderen hier achter van school, die rennen hier overal rond. Er zijn gaten gegraven, er zijn sleuven gegraven. Kinderen vallen overal in, komen niet alleen vettig op school, maar lopen ook gewoon een kans om iets te breken. En er worden van allerhande materialen gebruikt die ook soms blijven liggen. En die gebruiken kinderen dan ook. En dat moet je natuurlijk met elkaar niet hebben, want kinderen moet nooit iets overkomen. En je ziet maar hoe gemakkelijk het is. Er is een achtervolgingje en joepsekadee, iedereen die rijdt zo de ploens in. Ja. Het wijkplatform Brukske onderneemt stappen en heeft vandaag contact opgenomen met de gemeente om iets aan de situatie te doen. De vrijwilligers krijgen namelijk veel klachten binnen over de toegankelijkheid in de wijk. Wij krijgen voornamelijk klachten dat mensen een moeilijke doorgang hebben, dat het voornamelijk heel veel modder op de stenen ligt. Dat de stenen niet gelijk liggen, de trottoirs en zo, dat het allemaal opgebroken en half werk is. En daar krijgen we momenteel erg veel klachten over. Dus dat is de bedoeling dat daar straks in ieder geval een soort van oplossing voor komt? Ja, het moet in ieder geval goed begaanbaar zijn. Kijk, dat we nou met die werkzaamheden hier op dat terrein zitten, dat is logisch. Dat brengt gewoon de activiteit mee. Maar het moet wel veilig zijn, zeker. Je hoort er klachten van mensen in de wijk en dat moeten we gewoon serieus nemen. We moeten hier gewoon gedurende de operatie ook veilig kunnen wonen. En vooral kinderen ook veilig kunnen lopen en naar school gaan, want dat moeten ze ook iedere dag. Wat er precies gaat gebeuren om het gebied veiliger en toegankelijker te maken is dus nog even afwachten. Tegen de motorrijder die vannacht op de bouwplaats ten val kwam, wordt een procesverbaal opgemaakt. Het onderzoek naar het ongeluk loopt nog en wordt vanwege de objectiviteit uitgevoerd door een andere politie-eenheid. Jaarlijks worden tijdens het PLMA's TV Sportgala Venray sporttalenten, sportploegen en topsporters uit Venray in het zonnetje gezet. Vanaf dit jaar zal naast de sportprijzen en de vrijwilligersprijs ook een breedte sportprijs worden uitgereikt. Het college van BMW heeft besloten deze breedte sportprijs te adopteren. De breedte sportprijs wordt uitgereikt als brede waardering voor mensen, teams of organisaties die zich inzetten voor de sportparticipatie in de gemeente Venray. Het sportgala vindt plaats op maandag 23 december in Hotel Asteria. Het Parkinson Café bestaat inmiddels al zo'n 2 jaar. De bijeenkomst wordt in Venlo en Venray georganiseerd. In Venlo loopt het initiatief goed, maar in Venray wordt de bijeenkomst minder goed bezocht. Wat hier precies de oorzaak van is, durft de organisatie van het café niet precies te zeggen. Is lastig te zeggen. Ik denk dat met name als je het hebt over een stukje promotie, PR, dat in Venray iets minder van de grond is gekomen. Doordat de vrijwilligers die in de initiatiefgroep zitten van het Parkinson Café toch met name wonen, werken in de regio Venlo.
En eigenlijk ja, nu dus, ja, ik ben onlangs zelf dus inderdaad toegetreden tot die groep van vrijwilligers. En ik ben zelf dan wel werkzaam hier in Venray, dus ik hoop het ook hier een stukje meer op de kaart te kunnen zetten. Samen natuurlijk met alle andere vrijwilligers, dus we doen het met elkaar. Het Parkinson Café in Venray wordt op de tweede woensdag in een even maand georganiseerd. Het café is bedoeld voor mensen met de ziekte van Parkinson, mantelzorgers en professionals. Zij kunnen elkaar hier ontmoeten en over het onderwerp praten. Nou, je kunt het hebben over een stukje lotgenotencontact. Hè, dat ze toch ervaringen uit kunnen wisselen, zowel voor de cliënten, maar ook voor de mantelzorgers. En eigenlijk ook wel de professionals die met elkaar van gedachten kunnen wisselen. Maar ook een stukje herkenning, hè, elkaars verhalen herkennen, horen dat je niet de enige bent die bepaalde moeilijkheden ervaart, tegen dingen aanloopt. Dus ja, dat is denk ik de belangrijkste reden om elkaar daar te treffen. Morgenavond is een speciale bijeenkomst georganiseerd door de Parkinsonvereniging in Venlo, die ook bedoeld is voor de mensen uit Venray. De vrijwilligers van het initiatief uit Venray hopen dat het café in de Kemphaan over een tijdje ook beter wordt bezocht. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. De temperatuur koelt af tot 1 graad beneden het vriespunt. Morgen overdag zijn er naast wolkenvelden ook zonnige perioden. In de loop van de middag en avond komen er periodes met regen, met later kans op natte sneeuw. Het wordt maximaal 6 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.